De leden van de jeugdraad zijn bezig met het verrichten van verschillende projecten, waaronder consultaties. Dit vertelde arbeidsminister Stephen McAndrew gisteren aan journalisten. Hij benadrukt dat de consultaties in verschillende gebieden over geheel Suriname zullen gebeuren. Er is een jongerenfonds waaruit ze kunnen putten en kleine projecten kunnen uitvoeren. Meestal gericht op verbetering van hun omgeving of bepaalde zaken waaraan ze toch wel een groot belang hechten. Zo is eentje bezig geweest op Saramaka met de bibliotheek daar zo. Maar de leden van de Jeugdraad Suriname zijn ook bezig met het houden van consultaties. Ik had eerder aangegeven dat jeugdraadsleden zich jongeren zouden moeten consulteren. De consultaties zijn afgewerkt in de 5 districten: Sipaliwini, Marowijne, Para, Kommewijne en Saramaka. De andere districten komen later dit jaar aan de beurt. Volgens McAndrew zullen de resultaten van de consultaties later dit jaar worden gepresenteerd op het jeugdcongres.